Goedemorgen, goede zondagmorgen. Vanuit de liturgie van de kerk wil ik u graag voorlezen over de blijde boodschap van deze zondag door het jaar. In de kerken wordt het heilige evangelie voorgelezen en daarover gepreekt. U kunt niet in de kerk zijn, maar u ziet het op een andere manier. Ik wil u graag vertellen over het evangelie dat als een blijde boodschap naar u toekomt. Op het einde zeggen we, zo spreekt de Heer. En we doen dat in een grote ontvankelijkheid. En we zeggen op het einde, wij danken u. Maar ik lees u eerst voor uit het stukje evangelie. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Toen de dagen van zijn verheffing hun vervulling naderden, aanvaardde Jezus vastberaden de reis naar Jeruzalem en zond boden voor zich uit. Deze kwamen op hun tocht in een Samaritaans dorp om er zijn verblijf voor te bereiden. Maar de Samaritanen ontvingen hem niet, omdat Jeruzalem het doel van zijn reis was. En toen de leerlingen Jacobus en Johannes dat gewaar werden, vroegen ze: Heer, wilt gij dat wij vuur van de hemel afroepen om hen te verdelgen? Maar hij keerde zich om en wees hen op strenge toon terecht. Daarop vertrokken zij naar een ander dorp. En terwijl ze onderweg waren, zei iemand tot hem: Ik zal u volgen waar u ook heen gaat. Jezus sprak tot hen: De vossen hebben holen en de vogels hun nesten, maar de mensenzoon heeft niets waar hij zijn hoofd op kan laten rusten. En tot een ander zei hij: Volg mij. En deze vroeg: Heer, laat me eerst teruggaan om mijn vader te begraven. En Jezus zei hem: Laat de doden hun doden begraven. Maar gij, ga heen en verkondigt het rijk van God. En weer een ander zei: Ik zal u volgen, maar laat me eerst afscheid nemen van mijn huisgenoten. Tot hem sprak Jezus: Wie de hand aan de ploeg slaat, maar omziet naar wat achter hem ligt, is ongeschikt voor het rijk Gods. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. We zijn hier bij het altaar, vanwaar dit stukje evangelie wordt gelezen. En dat heeft ook verbinding met het altaar, dat hoort erbij. We zijn hier bij het altaar waar het Allerheiligste, dat we anders bij de communie ontvangen, is uitgesteld ter aanbidding. We zijn hier in de priorij Nazareth van de zusters Benedictinessen van het Allerheilig Sacrament. Waar zij dag en nacht aanwezig zijn in de kapel. Om eigenlijk dat te doen waar Jezus om vraagt. Kom bij mij, meer dan bij wie ook. En uiteindelijk is daar waar de heilige hostie naar verwijst, naar Jezus die verheerlijkt is in de hemel, dat we daarbij horen in dat rijk van de liefde, in het rijk van God. En daarom zegt Jezus tot een die zich wil aanmelden: Wil je echt vooruitkomen, de hand aan de ploeg slaan? Kijk dan voor je, opdat je een goede ploeg mag zijn en een goede voerder mag trekken. Maar als je achterom kijkt bij het ploegen, dan gaat het scheef. Wie omziet naar wat achter hem ligt, is ongeschikt voor het rijk Gods. Nu horen we in het evangelie in het begin: Toen de dagen van zijn verheffing hun vervulling naderden. Dat is een hele plechtige zin. De dagen van zijn verheffing. Waar denkt u dan aan? Denk aan 2 keer op verheffen. Jezus wordt op het kruis verheven en zal allen tot zich willen trekken.
En Jezus wordt opgeheven ten hemel. En dat gebeurt in Jeruzalem. Op dus naar Jeruzalem, naar de plek van het omhoog geheven kruis. Kijk op. En naar de Heer die ten hemel is gevaren in het rijk van God, waarin Hij ook ons wil uitnodigen om steeds meer bij Hem te zijn. In het rijk van vrede en liefde. Ja, in het rijk van vrede en liefde. En dan zien we dat de apostelen nog niet echt zijn aangekomen in het rijk van vrede en liefde. Jezus loopt wel voorop, maar of ze Hem echt volgen? Ze volgen Hem niet echt. Uiterlijk, ja zeker. Maar als ze zien dat ze komen in een Samaritaans dorp, dat betekent zij als Joden komen door een tussenland waar Samaritanen wonen, die altijd moeilijk hebben met de Joden en de Joden met hen, en die hen dan ook niet ontvangen, dan vinden ze, er moet vuur uit de hemel komen. En Jezus die voorop loopt, die keert zich om. Waar blijven jullie? Kunnen jullie het volgen waar ik in mijn hoofd heb, waar ik naar verlang? Volg mij. Niet volg jouw luchtkastelen, of volg jouw woede, of volg je pech in het leven waar je niet verder komt omdat anderen niet goed zijn voor jou, of jij niet goed kan zijn voor anderen, of je vijanden niet kunt vergeven, of je veel vijanden hebt. Jacobus en Johannes. Ze hebben later een brief geschreven, Jacobus. Johannes heeft een paar brieven geschreven en het evangelie van de liefde. En hij zelf noemt zich, en hij beschrijft zichzelf in zijn evangelie als de leerling van die Jezus lief had, van wie Jezus hield. Maar dat is niet omdat Johannes zo'n lieve jongen was. En ook zijn broer Jacobus niet. Ze vonden zichzelf de beste en vinden dat ze op de troon moeten zitten. Maar zo moet je niet onderweg zijn op aarde. Niet op de troon willen zitten. Niet de beste plaats willen hebben en op anderen neerkijken. Dan zegt Jezus, nee, dat doe ik niet. Volg mij naar Jeruzalem, naar mijn kruis. Dat was mijn troon. En naar de hemel, waarheen ik werd opgewekt. Naartoe gebracht door God. Jullie willen woedend zijn. Maar Jezus is niet woedend op die Samaritanen. Hij is goed naar die Samaritanen. En hij heeft een heel intiem en goed gesprek met een Samaritaanse vrouw. En hij laat in zijn voorbeelden een Samaritaan zien, iemand die goed is voor een ander. De barmhartige Samaritaan. Jezus wil geen vuur op de anderen, maar wat dat wel betekent is dat je zelf, als je je vuur inhoudt, als je niet bent als vuurspuwende draak, maar je hart echt laat gloeien van echte liefde, dan brand je zelf een beetje op. Laat je branden, innerlijk, een vuur branden in een hart van de liefde, dat anderen niet kwaad wil, maar liever zelf wil dragen en verdragen en verder dragen. Maar zelf wil liever blijven geven, vergeven en verder geven. Dat is waartoe Jezus zich omdraait naar u en naar mij. Kijk niet naar de woede die jij hebt, maar draag dat in een vurige liefde, waarbij je zelf misschien een beetje opbrandt, maar die uiteindelijk de liefde is die de wereld zal redden. Want die liefde zal het winnen op alle vijandschap. Bidden we voor de vrede. Dat mensen minder woedend worden op elkaar, volkeren weer met elkaar in gesprek gaan en zo het rijk van de vrede, van Christus vrede, zich mogen uitbreiden. Amen.